DNF, out of time limit, allemaal wielertermen die je kan kennen van het wielrennen of van achter mijn naam. Wat het nou precies is en hoe je zoiets achter je naam krijgt, dat gaan we in deze video uitleggen. Laten we beginnen met de term DNF. DNF staat in het Engels voor Did Not Finish. Wat betekent dat je de finish niet hebt gehaald. Dit kan om meerdere redenen gebeuren, bijvoorbeeld een valpartij waardoor je niet verder kan of pech aan je fiets. Hij is niet meer fietsende, denk ik. Of hij is met wel toeristen aan het fietsen, maar... Dat is je eerste DNF dan? Ja, eerste DNF'je, zuur. In wedstrijden die van punt A naar punt B gaan, start je meestal met een groot peloton. Meestal komen in deze wedstrijd de betere renners naar voren en de iets mindere renners op achterstand. Dit kan zijn omdat je niet bij kan houden of door pech. En op een gegeven moment kan het dus zijn dat je te ver achter ligt. Wanneer je te ver achter ligt, kan het zijn dat de jury besluit om je uit de wedstrijd te halen. Meestal is dit met de reden om niet het overige verkeer dat bij deze wedstrijd moet wachten omdat de wielrenners passeren, te lang moeten wachten. Hele dag gereden in de achtervolging tot het moment dat de jury naast ons kwam rijden en zei: het is einde koers voor ons omdat jullie te ver achter liggen op de eerste groep. Per wedstrijd kan het nogal verschillen hoe ver je daadwerkelijk achter het peloton mag rijden voordat de jury besluit je uit de wedstrijd te halen. Hoe kleiner de wedstrijd, hoe vaker ook kleiner het verschil mag zijn met het peloton voordat ze je uit de koers halen. Bij de grootste wedstrijden zoals Parijs-Roubaix die ik zelf heb gereden of de Tour de France is er meestal een tijdslimiet. Dit betekent dat vaak achteraf wordt gekeken of je snel genoeg bij de finish bent gekomen om bijvoorbeeld de volgende dag weer te starten of binnen de tijdslimiet te zijn geëindigd. In de grote koersen is er dus een tijdslimiet. Deze tijdslimiet wordt berekend aan de hand van twee dingen. 1. De zwaarte van de etappe. Hoe zwaarder een etappe is, hoe hoger het percentage meestal mag zijn dat je achter mag liggen op de winnaar. En punt 2 is eigenlijk de uitgangspositie, de tijd dat de winnaar over de etappe doet. Vanaf hier wordt meestal gestart met rekenen van hoe ver je mag achter liggen. Zo wordt dus meestal het percentage berekend hoe ver je achter mag liggen. Meestal is dit op voorhand bekend en zit het ergens tussen de 8 en 20%. Afhankelijk of het een tijdrit is of een hele rustige wandeletappe. Als je buiten de tijd finisht, zoals ik in Parijs-Roubaix, krijg je geen DNF achter je naam, maar OTL, Out of Time Limit. Deze regel is eigenlijk ingevoerd voor meerdaagses, zodat niet iedereen op het door je gemak naar de finish kan gaan, maar dat je echt moet rijden om de finish te halen, om de volgende dag weer te mogen starten. Waarom dat in eendaagse koersen ook zo is soms voor renners ook een raadsel, want in Parijs-Roubaix doet iedereen keihard zijn best om zo snel mogelijk de finish te halen en je gaat dan echt niet sparen. Heb je alleen DNF bij profs? Nee, zeker niet. Ook op een lager niveau kan je een DNF hebben. Vaak zijn deze wedstrijden niet van punt A naar punt B op de openbare weg, maar op rondjes op een afgesloten parcours zonder verkeer. Maar ook daar kan je dus een DNF hebben als je te ver achter ligt en je jury besluit om je uit de koers te halen. Als je daar eenmaal lost, hoef je niet gelijk uit de koers en mag je eigenlijk gewoon in het peloton weer inpikken. Tot de finale, want dan wil je natuurlijk dat de wedstrijd zo eerlijk mogelijk verloopt en er geen gedubbelde renners in het peloton mee zitten. Meestal is dit op 5 of 10 rondjes voor het einde, afhankelijk van hoe groot het rondje is. Maar ik hoop in ieder geval dat jij dat nooit hebt en dat je gewoon vol meedoet voor de overwinning. Vaak heeft iedereen het over zijn mooiste overwinningen, maar ik ben wel benieuwd naar jullie verhalen en of jullie een keer niet gefinished zijn. Ik weet namelijk bijvoorbeeld een teamgenoot die moest een keer afstappen op het verste punt van de wedstrijd. En die is met een taxi teruggemoeten naar de finish. Dus ik ben benieuwd naar deze verhalen. Zet ze in de comments en dan zien wij jullie in de volgende Academy video. Tot ziens!